Psalm 121 vers 7. Psalm 121 vers 7. I will be your strength. Ik zal je kracht zijn. Proverbs 18 vers 10. Spreuken 18 vers 10. I will answer you. Ik zal je antwoorden. Jeremia 33 vers 3. Jeremiah 33 vers 3. I will provide for you. Ik zal voor je voorzien. Jeremia 29 vers 11. Jeremiah 29 vers 11. I will give you peace. Ik zal je vrede geven. Johannes 14 vers 27. John 14:27. I will always love you. Ik zal altijd voor je houden. Jeremia 31 vers 3. Jeremiah 31 vers 3. Lang geleden heb ik een verhaal gehoord. Long time ago I heard a story. En dat verhaal heeft mij zo bemoedigd dat ik dat nu ga vertellen aan jullie. And the story has encouraged me in such a way that is the story I'm going to tell you. Ik heb het voor iedereen uitgetypt en uitgeprint, dus je hoeft niks te schrijven. Ik geef het straks gewoon mee. I printed it out for every one of you, so you don't need to write anything down. Push. Push is iets om over na te denken. Push is something to think about. Een man sliep op een nacht rustig in zijn huis, toen plotseling zijn hele kamer verlicht werd. A man was sleeping in his house when all of a sudden his room lit up. God verscheen. God appeared to him. God zei tegen hem, je moet iets voor mij doen. God told him, you have to do something for him. Hij liet de man een grote rots zien die voor zijn huis lag. He showed the man a rock in front of his house. God zei tegen de man dat hij met al zijn kracht tegen deze rots aan moest duwen. And God told the man that with all his strength he should push against this rock. En dit deed de man. Elke dag opnieuw, jaren achter elkaar, duwde hij van zonsopgang tot zonsondergang tegen de rots. So every day, year to year, every blessed day, he pushed the rock. Zijn schouders tegen het harde, koude, massieve oppervlak van de onbewogen steen. And his shoulders against the rough surface of the stone, that is unmovable stone. Elke nacht keerde hij totaal uitgeput terug naar huis. Every night he came home exhausted. Met het gevoel dat zijn hele dag zinloos was geweest. And he thought his whole day was useless. Toen de man de moed op begon te geven, When the man was discouraged, Satan besloot in te grijpen. Satan decided to come in. Hij zette gedachten in het vermoeide hoofd van de man. He put thoughts in the exhausted head of the man. Je hebt nu al jaren tegen een rots geduwd, maar hij ligt nog steeds op dezelfde plek. For years you have pushed against this rock, but it's still in the same place. Satan gaf de man de indruk dat hij had gefaald. Satan gave the impression to the man that he had failed. Door de gedachten van Satan gaf de man de moed op. Because of the thoughts that Satan put in him, he gave up. Satan zei, waarom zou je zoveel moeite doen? Steek er niet zoveel energie in, dan is het toch ook genoeg? And Satan told him that why should you go through all this trouble? Don't put so much energy in it. De man besloot te doen wat Satan gezegd had. The man decided to do what Satan had told him. Maar hij ging eerst met zijn gedachten naar God. But first he went to God with his thoughts. God, zei hij, ik heb lang en hard gewerkt in uw dienst. En ik heb al mijn kracht gebruikt om te doen wat u mij vroeg. God, I served you for a long time and I used all my strength to do what you asked me to do. Maar na al die tijd heb ik de rots niet 1 millimeter kunnen verplaatsen. But after all this time, I couldn't Move the rock. for 1 inch. Wat doe ik fout? Waarom faal ik? What am I doing wrong? Why do I fail? God antwoordde, And God answered him, mijn vriend, toen ik jou vroeg om iets voor mij te doen en jij dat wilde, my friend, when I asked you to do something for me and you wanted it, zei ik tegen jou dat je met al je kracht tegen de rots moest duwen. I told you to push against the rock with all that was in you. En dat heb je gedaan.
And you did it. Nu kom je naar me toe en ben je uitgeput en moe en denk je dat je gefaald hebt. And now you come to me and you are exhausted, tired, and you think you have failed. Maar ik heb nooit gezegd dat je de rots zou moeten verplaatsen. But I've never told you that you should move that rock. Maar heb je nu echt gefaald? But did you really fail? Is dat echt zo? Is it really like that? Kijk naar jezelf. Look at yourself. Je armen en je rug zijn sterk en gespierd. Your arms and your back are strong and full of muscles. Je hebt eelt op je handen. You have ilt on your hands. Je benen zijn sterk en gespierd. Your legs are strong and full of muscle. En je kunt nu meer dan ooit. You can do more than you ever could. Ondanks de tegenslagen ben je wijzer geworden. In spite of the setbacks, you became wiser. Het is waar dat je de rots niet hebt verplaatst. It's true, you didn't move the rock. Maar je roeping was om gehoorzaam te zijn. But your calling was to be obedient. Tegen de rots te duwen. To push against the rock. Je geloof te bewaren. To keep your faith. En te vertrouwen op mijn wijsheid. And to trust in my wisdom. En dat heb je gedaan. And you did that. Nu zal ik de rots voor jou verplaatsen. And now I will move the rock for you. Op sommige tijden, Sometimes, wanneer God iets van ons vraagt, when God asks something of us, gebruiken wij onze eigen kennis we use our own knowledge om uit te vinden wat God van ons wil. to find out what is God's will. Dit terwijl God eigenlijk alleen maar graag wil, And actually, the only thing God wants is dat wij hem gehoorzamen en in hem geloven. is that we are obedient to Him and believe in Him. Word sterker in je geloof dat bergen kan verzetten, Be stronger in your faith that can move mountains. maar weet dat God nog steeds die bergen voor jou verzet. But know that God is the one that moves the mountains. Als alles fout gaat, push. If everything goes wrong, push. Als het werkje te veel wordt, push. If the work gets too much, push. Als mensen niet reageren zoals je had verwacht, push. If people do not react the way you want, push. Als je geen geld meer hebt en de rekeningen stapelen zich op, push. If you don't have money and the bills keep on piling up, push. Als mensen je niet begrijpen, push. If people do not understand you, push. En waar staat push nou voor? And where is push? What is push? Pray until something happens. Bid totdat iets gebeurt. En als wij standvastig blijven in geloof, And if we stay steadfast in the faith, en als wij blijven geloven, and if we keep the faith, en als we geduld hebben and if we keep on having patience, op de tijd die God voor ons klaar heeft gezet, at the time God has appointed for us, dan zal Hij ons belonen met een bijzondere liefde. then He will reward us with a special love. Wij kunnen dichtbij komen in gebed tot God, We can come close to God in prayer, tot zijn troon van genade, towards His throne of mercy, vol vertrouwen. full of trust. Wij kunnen dichtbij komen, We can move closer, want daar is barmhartigheid. because there is mercy. En daar is zijn bijzondere liefde, And there His special love is there om ons te helpen in tijden van nood. to help us in times of trouble. En dat staat in Hebreeën 4 vers 16. Hebrews 4 verse 16. Ik hoop dat jullie net als ik bemoedigd zijn door dit woord. I hope you are encouraged by this word, just like I was. En ik zou het fijn vinden als jullie dit weer willen verspreiden onder jullie vrienden, onder mensen die het moeilijk hebben. En onder iedereen. I would like you to spread this word to people who are in trouble or people who are going through difficult times. Want Because pray until something happens. bid tot er iets gebeurt. En